Is het de kerstman? Nee! Is het Sinterklaas? Nee! Het is... de tekentovenaar! Hey, superleuk dat je kijkt naar de tekentovenaar. Ja, ik wil graag een liedje zingen. Ik wou even een liedje maken. Ik wil een liedje zingen. Heb jij een liedje? Ik heb een liedje, ja. Hij heeft een liedje. Haar gepukkel heeft een liedje. Ja, ik heb een liedje. Wat voor liedje heb je gemaakt? Scheetraad onder de deken. Scheet? Ja, scheetraad onder de deken. Scheeten onder je deken, ja. Daar weet ik alles van. Dat weet ik, ja. Hele scheten. Dat doen we toch allemaal. Dus jij hebt een liedje gemaakt. Ja, die wil ik graag zingen. Moet ik dan even gaan spelen dat jij het gaat zingen? Ja. Ja? Welke akkoorden? C, G, F. G. C, G, F. F? Ja. Oké. Komt-ie, ja? Ga jij dan zingen? Ja, dan ga ik zingen. Scheten laat onder mijn deken, dat doe ik nu al 2 weken. Ook al stinkt het in mijn bed, ik heb al dikke scheetenpret. Ja, dat is een leuk liedje. Als ik in mijn bedje lig, dan voelt het best fijn op zich. Maar het kan nog veel beter, dus laat ik een dikke scheeten. Zo verveel ik me nooit meer. Dus dat doe ik elke keer. Zo doe ik mijn ogen dicht en slaap ik met een laag op mijn gezicht. Scheten laten onder mijn deken, dat doe ik nu al 2 weken. Ook al stinkt het in mijn bed, ik heb al dikke scheetenpret. Dit moet je ook proberen, misschien moet je het nog wel leren. Maar als je het goed kan, dan hou je er ook van. Soms gaat het wel eens fout, als je niet op je kont vertrouwt. Dan sput het er zomaar poep uit je reet, omdat de scheet het niet goed deed. Scheet laten onder mijn deken, dat doe ik nu al 2 weken. Ook al stinkt het in mijn bed, ik heb wel dikke scheetenpret. Heb je problemen of veel zorgen? Probeer dit dan vanaf morgen. Geet je dekens bol en vol, dan heb je dikke scheten lol. Wauw, hartepukkel. Ja, wat een leuk liedje. Ja, ik weet dat is leuk, zeker hè? Dat er heel veel ik hoop het zo. Allemaal kijken, hè. Ga dit liedje delen. Ja, ga delen. Voor hartepukkel, hè. En tot de volgende keer. Doei. Is het de kerstman? Nee! Is het Sinterklaas? Nee!